De hernieuwde vordering tot het in staat van beschuldiging stellen van ex-minister Gilmore Hoefdraad van Financiën is met 28 stemmen voor aangenomen in de Nationale Assemblée. Oppositiepartijen NDP en BEP hebben voor stemming de zaal verlaten. Er is al een besluit van het parlement. De heer Hoefdraad is al hier gehoord. En dan komt weer een vraag. Geen additionele informatie is vanuit de PG gegeven. En nota bene hebben wij nu bij de nieuwe vordering de heer Hoefdraad niet gehoord. En dat vinden we dat allemaal tegen de conventies, tegen het huishoudelijk reglement en tegen de relevante wet is. En daarom kan de NDP-fractie aan deze inslag van onwettig behandelen niet meedoen. Wij gaan u hier bedanken en we verlaten de zaal. Als fractie zijn wij tegen elke stap die afbreuk doet aan de rechtsstaat. De rechtsstaat is en blijft voor ons een voorname poot van de democratie. Voor ons staat niemand boven gerechtigheid of de wet, ongeacht hoe gezaghebbend, machtig of invloedrijk die persoon is. Wij staan nog steeds voor waarborging van de rechtsstaat, bevordering van het vertrouwen in de rechtsstaat en de democratische instituten. Het imago van ons land moeten wij nationaal en internationaal niet te krabben gooien. Meneer de voorzitter, tijdens de huishoudelijke vergadering hebben wij aangegeven dat wij ons niet kunnen terugvinden in de overwegingen die als basis heeft gediend, ja, om aan te geven dat aan de rechter en dan wel de PG toestemming moet worden gegeven. Procureur-generaal Roy Bayinat Pandey diende op 23 april 2020 de eerste vordering tot het in staat van beschuldiging stellen van Gilmore Hoefdraad in. Deze werd door de oppositiepartijen BEP en NDP afgewezen. Op 20 juli diende de PG opnieuw een vordering in bij de nieuwe voorzitter van DNA, Marinus B. Hierna is een hoorcommissie ingesteld tijdens een huishoudelijke vergadering die na intern onderzoek adviezen heeft uitgebracht aan het parlement. U hoort Marinus B. Conform artikel 8 van de wet in staat van beschuldigingstelling en vervolging politieke ambtsdrager zal er geen onderzoekcommissie worden ingesteld. De commissie zoals opgenomen in artikel 8 lid 1 van bovengenoemde wet zal een advies uitbrengen aan de Nationale Assemblée omtrent de hernieuwde vordering. Dat artikel 59 van het ordereglement niet van toepassing is vanwege het feit dat het een hernieuwde vordering betreft en geen heroverweging is van de afgewezen vordering. De hernieuwde vordering is dus niet in strijd met artikel 59 van het ordereglement. Na bestudering van het verweer die gevoerd was door de gewezen minister ter zake de afgewezen vordering de datum woensdag 13 mei 2020, heeft de commissie besloten om de gewezen minister niet meer te laten horen door de Nationale Assemblée met betrekking tot de hernieuwde vordering. De commissie stelt dat de gewezen minister van Financiën voldoende feiten heeft aangedragen in zijn verweer die beoordeeld kunnen worden door de Nationale Assemblée. In zowel politiek, bestuurlijk opzicht als ook het algemeen belang acht de commissie het nodig dat in de staat van beschuldigingstelling van de gewezen bewindsman moet worden voortgezet. De commissie stelt voor om over te gaan tot de behandeling van de hernieuwde vordering in zaken het in staat van beschuldigingstelling van de gewezen bewindsman in een openbare plenaire vergadering. Nog de reizigvraag en aandachtspunt zullen tijdens de openbare behandeling aan de orde komen. Niet altijd bleken de parlementsleden het eens te zijn met de gehanteerde werkwijze van de huidige voorzitter van de Nationale Assemblée. Zowel vanuit de NDP-fractie als vanuit de BEP werden er kanttekeningen hieromtrent geplaatst. Voorzitter, het is uniek dat er vanuit de stoel zoveel tijd nodig is geweest om een agendapunt te motiveren uit 2 brieven van willekeurige juristen. Maar voorzitter, mijn punt van orde gaat niet daarom. Voorzitter, ik vraag al 1,5 uur hier om een punt van orde. En dit wil ik maken bij het vorige agendapunt voor het afsluiten daarvan. Ik vraag u aandacht, voorzitter. Omdat u ruim 2 keer in de verleden bent gegaan om punten van orde van deze kant hier, voorzitter, af te wuiven door te stellen dat het niet wordt gemaakt door de fractieleden. Voorzitter, u bepaalt, u hebt de hamer hier, voorzitter.
Laat u niet de les voorlezen, voorzitter. U bepaalt hier wat er gebeurt. We zaten hier, voorzitter. En zelfs de spreker, die zat daar, voorzitter. Ik wil niet te veel in herhaling treden, maar u bepaalt wat er gebeurt, voorzitter. 1. De commissieleden zouden aan het woord moeten komen. 2 is, nee, conform. 2 is, we vragen u dat de 2 minuten zeer beperkt zijn, voorzitter. De 2 minuten, we vragen wat ruimte en wat meer tijd, voorzitter. Het is nu over 11, voorzitter. We zijn er al heel lang. Ik wil u vragen, voorzitter, u heeft uw orde bepaald. Wij als parlement staan erachter. En we willen u vragen, voorzitter, om het voor te zetten. Het volk zit te kijken, de samenleving zit te kijken. En ik denk dat ze over enkele minuten een vreugdedans zullen doen. Want meneer Hoefdraad wordt vervolgd. Voorzitter, gaat u voort. Laten we stemmen. Voorzitter, binnen de Republiek Suriname dragen wij de leer van de trias politica zeer hoog in ons vaandel. De trias politica is een uitwerking van het idee van scheiding der machten binnen een staat. Deze leer houdt ons kort in dat er sprake moet zijn van een scheiding der machten. En wel tussen de uitvoerende, de rechterlijke en de wetgevende macht. Deze 3 machten dienen de vrijheid te hebben om te kunnen functioneren. Leiders hebben hun mening gegeven over het advies van de Hoorcommissie, waarna de stemming heeft plaatsgevonden.